far we come now, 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 now. There's beauty in the unity we found. I'm ready. We still got a long way, but look how far we come now, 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 now. Hands up for your colors. Ready the people, a new day has just begun. And I wear my colors on my back. Yeah. We created equal, one race and that's human. Can't wait till they all see that. Saying, oh, can't you taste the feeling? Saying, oh, we all together singing. Look how far we come now, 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 now. There's beauty in the unity we found. I'm ready. We still got a long way, but look how far we come now, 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 now. Hands up for your colors. One hand, two hands for your colors, yeah. So your true colors. Here we go. Here we go. Let's put on the show. Let's put on the show right now. Let me see your hands, Let me see your hands, Look how far we come now, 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 now. There's beauty in the unity we found. I'm ready. We still got a long way, but look how far we come now, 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 now. Hands up for your colors. There's beauty in the unity we found. One hand, two hands for your colors, yeah. There's beauty in the unity we found. So your true colors. Here we go. Here we go. Hands up for your colors. Represent your country. Raise your flag. So your true colors. Colors van Jason Derulo opent deze nieuwe uitzending van Lucas en hier op RTV Maastricht. 2 december 2022. Het is alweer december, het jaar is weer bijna om. En wij gaan er weer volledig tegenaan hier met Lucas en op RTV Maastricht. Dit was overigens Colors, het 2018 nummer van het WK. Een van de twee, overigens zijn 2 nummers van 2018. Maar nog een paar WK-nummers komen nu ook langs natuurlijk vanwege het WK in Qatar op dit moment. Welkom Max, want dat is eigenlijk je echte naam. Maar je zit onder de artiestennaam Ditch the Volume, toch? Ja, zeker. Ja, leuk dat je er bent. Ik heb het natuurlijk ook al op de promo online gezet. En jij bent een kennis van Noah en dusdanig ben ik bij jou terechtgekomen, toch? Ja, cool man. Thanks. Appreciate it. Ja, leuk dat je er bent hier in de studio. Ja, zeker. Nou, laat ik eigenlijk maar meteen met de deur in huis vallen van Ditch the Volume. Dat is wel een aparte, maar leuke artiestennaam. Hoe heb je die bedacht? Er zit verder eigenlijk niet zo'n bijzonder verhaal achter, als ik eerlijk ben. Ik was een jaar of 15 of zo. 14 misschien zelfs, 14, 15. En ik had toen al een beetje het idee van, oké, ik wil iets met muziek gaan doen, maar ik wist nog niet helemaal zeker wat dat zou zijn. En ik zat gewoon aan namen te bedenken en toen kwam ik opeens met Ditch the Volume. En het heeft eigenlijk altijd een beetje onbewust in mijn hoofd gezeten, totdat ik, toen ik 3,5 jaar geleden begon met muziek maken, toen schoot me pas te binnen. En toen dacht ik van, hey, Ditch the Volume, die zit al een tijdje in mijn hoofd, dus laat ik die maar gebruiken. Maar het heeft verder niet echt een betekenis. Oké. Nou ja, het is in ieder geval een toffe artiestennaam. Thanks. En je hebt veel samengewerkt met Noah in het verleden nogmaals. Dat is zoals hoe ik bij die terecht ben gekomen. Mm-hmm. Jij noemt Noah bij zijn echte naam Daniel. Ik noem hem bij zijn artiestennaam. Dat is prima. Maar jij hebt hem op school altijd Daniel genoemd, neem ik aan. Want dat is waar jullie elkaar hebben leren kennen. Ja, klopt inderdaad. Ja, we hebben elkaar op school leren kennen. We hebben niet dezelfde opleiding gedaan, maar we zaten bij elkaar op dezelfde school. En ja, op een gegeven moment, ik wist dat hij muziek maakte en ik wist dat hij gewoon supergoed kon zingen. Dus ik had eigenlijk zoiets van, ja, hey, heb je een keertje zin om samen te werken? En dat is inmiddels 3 jaar geleden, volgens mij. Ja, 3 jaar geleden. Toen hebben we het nummer Care geschreven. En we merkten meteen, er zit zo'n chemie tussen ons op muzikaal niveau. En ook qua vriendschap klikt het gewoon super goed. Dus we hadden zoiets van, ja, en we werken nog steeds samen. Dus hij is echt een super goede asset voor mijn muziek.
Ja. En ik ben ontzettend dankbaar voor die jongen. Echt, het talent dat hij heeft is echt niet meer normaal. Dus ik ben echt heel dankbaar voor Noah, ja. Iedereen is te spreken over hem. Ik vind Noah ook ontzettend leuk. Hij zou eigenlijk vorige week te gast zijn. Dat is de laatste keer dat ik het nu ga zeggen. Maar toen moest hij helaas afzeggen. Net op het nippertje omdat hij een tof optreden had in Duitsland. Maar hij zal zeker nog wel eens een keer langskomen. Lucas On Air. En je vroeg net, nou waar gaan we het allemaal over hebben? Nou, wees gerust. Er komt van alles langs. Er komen allerlei standaard items langs die iedere week langskomen. Er komen natuurlijk ontzettend veel countrymuziek langs, want dat is mijn favoriete muziekstijl. En we gaan nog even hebben over iets waar jij nog graag over wil hebben. Dus genoeg om over te praten. Maar we beginnen met Kick the Dust Up van Luke Bryan. Dit is Lucas On Air. Kick the dust up. Come on. All week long it's a farming town. They're making that money grow. Tractors, plows with flashing lights, backing up a 2-lane road. They take one last lap around. That sun up high goes down. And then it's on, come on girl, kick it on back. Z71 like a Cadillac. We go way out where there ain't nobody. Turn this cornfield into a party. Pedal to the floorboard, ain't up in a photo, burning up a back row song. Pocket it, we pile out, baby, watch your step now. Better have your boots on. Kick the dust up, back it on up. Fill your cup up, let's tear it up, and kick the dust up. Bar downtown, they got a line of people way out the door. $10 drinks, it's packed inside. I don't know what they're waiting for. Got me a jar full of clear, and I got that music for your ear. And it's like knock, knock, knock goes the diesel. If you really wanna see the beautiful people, we go way out where there ain't nobody. We turn this cornfield into a party. Pedal to the floorboard, ain't up in a photo, burning up a back row song. Pocket it, we pile out, baby, watch your step now. Better have your boots on. Kick the dust up, let's back it on up. Fill your cup up, let's tear it up, and kick the dust up. Come on. Just follow me down neath the 32 bridge. Y'all'll be glad you did. Kick it. We go way out where there ain't nobody. We turn this cornfield into a party. Pedal to the floorboard, ain't up in a photo, burning up a back row song. Pocket it, we pile out, baby, watch your step now. Better have your boots on. Kick the dust up, back it on up. Fill your cup up, that's what's up. Let's kick the dust up. It's Jim, Deb, and Kevin on 95.5 WFMS. From Indianapolis, Indiana. And you're listening to Lucas On Air. Woohoo, yeah! Woo! Out in the country past the city limit sign where there's a honky-tonk near the county line. The joint starts jumping every night when the sun goes down. They got whiskey, women, music and smoke. It's where all the cowboy folk go to boot, scoot, boogie. I got a good job, I work hard for my money. When it's quitting time, I hit the door running. I fire up my pickup truck and let the horses run. I go flying down that highway to that hideaway, stuck out in the woods to do the boot, scoot, boogie. Yeah, here we go, do-si-do. Come on, baby, let's go boot, scoot. Oh, can
son, what'll it be? I want a shot of that redhead yonder looking at me. The dance floor's hopping and it's hotter than the 4th of July. I see outlaws and laws, crooks and straights, all out making it shake, doing the boot scoot boogie. Yeah, heel toe, do-si-do, come on baby, let's go boot scoot. Oh, Cadillac, blackjack, baby, meet me out back, we're gonna boogie. Get down, turn around, go to town, boot scoot boogie. Oh, heel toe, do-si-do, come on baby, let's go boot scoot. Yeah, Cadillac, blackjack, baby, meet me out back, we're gonna boogie. Yeah, get down, turn around, go to town, boot scoot boogie. I said, get down, turn around, go to town, boot scoot boogie. Oh, get down, turn around, go to town, boot scoot boogie. Nou, ultiem country plaatje wel. Boot, Scoot and Boogie van Brooks & Dunn hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. En nou ja, wat ik al zei, eigenlijk geen tijd te verliezen hier in Lucas on Air. Want ik wil nu meteen wederom met de deur in huis vallen door een van jouw succesvolste platen te draaien. Of ja, als je naar de luisteraarscijfers kijkt, wel met de meest succesvolle. Ja. What It's Like, die zat ook in de promo. Wat een ontzettend toffe plaat zeg. Thanks man. En wanneer heb je die uitgebracht? Mei 2021, dus nu een dik 1,5 jaar geleden. Oké, nou ja, op Spotify heeft hij meer dan 28.000 is hij meer dan 28.000 keer geluisterd. Ook op YouTube is hij volgens mij toch wel behoorlijk vaak beluisterd. Ja, dat weet ik niet. En toen ik hem hoorde voor de eerste keer, dacht ik wel van ja, dit is wel een plaat die je pakt. Dus het is wel iets leuks. Komt hij van een EP af of komt hij van een album af volgens mij zo te zien? Nee, ik heb ik besef me nu dat ik What It's Like in januari 2021 heb uitgebracht. Dus dat is bijna 2 jaar geleden. Maar dat was als single. Ik heb een compilatie uitgebracht in mei. Daar is die onderdeel van. Oké. Ja, die compilatie volgens mij nu voor je. Dat is Dreaming But Not Sleeping. Dus mijn compilatiealbum. Het is niet echt een album, maar meer een compilatie van liedjes die ik heb gemaakt in de 2 jaar die ik destijds bezig was. Dus ja, daar is eigenlijk onderdeel van dat verhaal, van die story. Dus, Oké. Ja, heel erg gaaf. Het is een behoorlijke compilatie dan, want daar staan toch al 17 platen op. Ja, Spotify beschrijft het dan als een album, maar dat is het dan dus niet, zeg je? Nee, het is eigenlijk een compilatie inderdaad. Oké. En waar dus What It's Like het meeste uitschiet. Oké, nou ja, goed. Waar gaat het over, vraag ik dan meestal ook. Ik vraag meestal naar de betekenis en het verhaal eigenlijk van hoe jij bij die plaat gekomen bent. Ja, die plaat gaat eigenlijk over... ik had in die periode en ook de jaren daarvoor had ik altijd wel een beetje last van social anxiety. Dus ik vond altijd, weet je, vrienden vroegen mij mee van hey, ga je mee uit vanavond? Ik zei altijd van ja, is goed, leuk, gezellig. Maar ik weet niet, ik kreeg er toch altijd een beetje stress van of zo. En ik had nooit echt, ja, misschien zelf ook niet echt altijd zin erin of zo. En ik vond het ook altijd gewoon een beetje, ja, ik werd al een beetje nerveus van of zo, heel gek. Maar ja, die gevoelens die spelen daar gewoon heel erg in mee. En What It's Like gaat daarover. Het gaat over van, op een gegeven moment zegt hij in de chorus van ja, you don't understand what it's like. Want heel veel mensen die snappen ook niet hoe het is. Ja, hoe het is om je zo te voelen. Als je zegt van oké, we gaan uit. Oh jee, zoveel mensen, zoveel. Dat ben ik al lang uitgegroeid uit die gevoelens. Ik had daar niet meer zo last van. Maar, dus je beschreef eigenlijk letterlijk je gevoelens dus? Ja, daar gaan mijn meeste songs gaan over een periode hoe ik me heb gevoeld. Of een tijd hoe ik mij voelde in die periode. Dus daar gaat het, ja. Nou, dan mag jij hem nu eigenlijk ook zelf beschrijven door de plaat aan te kondigen. Want dat is meestal ook wat ik de gasten laat doen bij daar. Oké, nou, de volgende plaat is Ditch the Volume, What It's Like. Sitting in my room with the curtains closed,
say yes, but then I back out. Why do I stay here while they drink beer? Why can't I leave and just disappear? I'm out of my mind when I'm doing just fine. Fears come all up, maybe that's a sign. You don't understand what it's like, what it's like, what it's like. Out of my mind when I'm doing just fine. Fears come all up, maybe that's a sign. Don't understand what it's like, what it's like, what it's like. Grabbing my coat and I'm ready to go. Thinking my life, saying no, please no. Dragging my feet along the floor. I'd rather stay here and lock the door. They ask me with us and let's hang out, but I'm just that person no one cares about. Why do I stay here in a state of fear? Someone save me, my mind is unclear. Out of my mind when I'm doing just fine. Fears come all up, maybe that's a sign. Don't understand what it's like, what it's like, what it's like. What It's Like dus van Digital Volume hier in Lucas On Air op RTV Maastricht. En vandaag hebben we het weer over een hele bekende Duitse artieste en actrice die we nog niet hebben behandeld in dit item en die mensen in Nederland waarschijnlijk ook nog helemaal niet kennen. En dat is dus precies de bedoeling van dit item, want we hebben het over Jeanette Biedermann. Jetzt geht's los, jetzt geht's los, jetzt geht's los. Wir singen immer wieder. Jetzt geht's los. Und jetzt ist es Zeit für Musik aus Deutschland mit Marc. Wir singen immer wieder. Jetzt geht's los. Ja, goedenavond Mark, je hangt er weer uit op een of ander kerstfeest. Ja, een hele goede avond, Lukas. Ja, ich bin gerade auf dem Marktplatz hier, weil ich wohne in Geseke. En ik ben even naar buiten gelopen met jou te bellen. Oh jeetje, ja man, jij bent wel een echte Duitser, hè? Iedere week om een ander feestje. Bijna, dat klopt, ja. Alleen helaas niet op de huldiging van het Duitse elftal natuurlijk. Goed, vandaag stel je weer een Duitse bekendheid aan ons voor. Jeanette is een artieste, maar ook een actrice schreef je, toch? Ja, zeker. Je kunt Jeanette kennen van haar succesvolle carrière, die in de periode tussen 2000 en 2005 het meest succesvol gegroeid is. Maar vandaag is ze nog steeds bezig en heel vaak te zien op televisie. En sie spielte bijvoorbeeld in goede tijden, slechte tijden mee. En sie deed ook de Masked Singer in het najaar van dit jaar. Oké, nou inderdaad, dus dan ook wel een televisiebekendheid om het zo te zeggen. Een veelzijdig iemand dus, dat is wel duidelijk. En het nummer wat we bespreken van haar heet Unterm Strich. Spreekt dat zo goed uit? Ja, dat klopt. En dat spreekt heel goed uit, Lucas. Mooi. Dit lied wordt geschreven na haar 40ste verjaardag. En ja, dat is ja een liedje, zeg ik maar, die media, seiner Mening, die is een beetje in de Midlife-Crisis, wie es noemt in Nederlands. En dan besloot ze halt inmiddels von diesem Lied ein Lied zu schreiben, um het, ja, ich sag mal, die Sorgen davon abzuschreiben. Oké, dus volgens de media in Duitsland zit Jeanette nu een beetje in een midlife crisis, dus nog wel 40. Ja, klopt. En nou ja, wat Max dus nog net al zei, een beetje je gevoelens van je afschrijven door middel van muziek. En dat is dus ook waar de plaat over gaat, trouwens? Ja, inderdaad. Toen ze dit lied schreef, besefte ze goed, dat ze goed had in het leven. En dus had ze, dat het ook niet alles negatief is, maar ook een beetje bedanken was aan het leven. En ze hoopt natuurlijk ook door te blijven dat het goed gaat met het succes.
Oké, dus eigenlijk is het helemaal niet zo'n negatieve plaat als je het dan zo beschrijft. Ze bedankt eigenlijk juist in die plaat de tijd die ze al gehad heeft. Ja, natürlich. Sie beschreibt natürlich die gute Zeit und die schlechte Zeit, zoals in der Serie. Und sie zegt auch dankjewel aan het leven. En dat is ook een liedje wat ook een beetje moed geeft. Oké, nou, netjes. Mooi. Toch niet verkeerd, inderdaad. Klinkt erg mooi. En wat ik meestal ook doe bij dit item is even de gast aankijken van de dag. Als Mark klaar is met zijn scriptje, dan vraag ik even aan de gast van de dag. Heb jij iets met Duitse muziek? Maar jij hebt het wel. Je kijkt je vriendin al aan, want je vriendin is Duits. Ja. Dus je kent veel van Duitse muziek. Je kent Noah, dus nou ja, jij weet er wel raad mee, toch? Ik ben het afgelopen jaar, ook dankzij Noah, inderdaad nu ook met mijn vriendin, ben ik heel erg geïntroduceerd in Duitse muziek. En ik vind het oprecht super vet wat er uit Duitsland komt. Echt, ik had echt geen idee van het bestaan van die scene die daar ze hebben, de popscene vooral. Mm-hmm. Ja, er komt zoveel vette muziek uit Duitsland. Het is echt, ik heb alleen maar respect voor het talent en de muzikaliteit wat daar vandaan komt. Dus echt... Ik ben groot fan, absoluut. Ik denk dat je mij precies de woorden uit de mond neemt. Ik ben het volledig mee eens. Want dit item is dus ook precies eigenlijk hetgene wat we proberen te doen. Die leuke muziek een beetje over de grens halen. En er komt echt ontzettend veel leuke muziek vandaan. Ja, dus dat is echt niet normaal. Echt, voor degenen die nog niet naar Duitse muziek hebben geluisterd, echt ga het doen. Het is zo leuk. Echt oprecht. En luister iedere week naar het item natuurlijk. Ja, ik ben het helemaal met je eens, Max. Goed, Mark. Ontzettend bedankt. Feesten verder daar. Ja, jammer van Duitsland. Hè. Het mocht niet zo zijn. Ik zeg maar... het is een beetje, nu... het is sneeuwen hier in Duitsland, waar ik woon. Dus heb ik nu ook een mooie sfeer met kerstfest. Dus ik geniet nog verder de avond. Ja, inderdaad. Gewoon niet aan het voetbal denken. Denk maar inderdaad aan kerst nu. Dat lijkt me een heel goed idee. Nee. Gewoon lekker bier drinken. Gisteren helaas niet zo mooi. Maar ik ga morgen natuurlijk de elftal de duim drukken. Ja, inderdaad. Nou, ontzettend bedankt daarvoor. Geniet ze op het kerstmarktje daar. Wij hebben ook een prachtige kerstmarkt hier in Maastricht. Zoals de mensen natuurlijk kunnen zien. En dan spreken we jou de volgende week weer. Ja, heel graag, Lucas. Tot volgende week. Tschüss. Tschüss. Heute habe ich nichts weiter an, nur gute Musik und dann denk ich so drüber nach. Keiner weiß, was morgen kommt, keiner weiß, ob wir morgen noch sind. Fast die Hälfte ist schon um, ein Tag geht so schnell rum. Und dann frage ich mich, ob alles richtig war und ist. Lief gar nicht mal so schlecht unterm Strich. Du, es gibt nichts, das ich bereue. Tat jede Dummheit mit Bedacht. Jedes Stolpern war wie Tanzen und hat mich hierher gebracht. Tu das nichts, das ich bereue. Mach instant auf dünnem Eis. Drehe weiter meine Runden, bis ich irgendwann die Richtung weiß. Die Richtung weiß. Das Schicksal hat mich geschubst und ich hab es machen lassen. Bin getaumelt wie ein Seemann mit nem glücksbetrunkenen Lachen. Hab den Absturz oft geübt und dann mit 180 Sachen. Der freie Fall ins Nichts hat mich stärker werden lassen. Und doch frage ich mich, ob alles richtig war und ist. Lief gar nicht mal so schlecht unterm Strich. Du, es gibt nichts, das ich bereue. Tat jede Dummheit mit Bedacht. Jedes Stolpern war wie Tanzen und hat mich hierher gebracht. Tu das nichts, das ich bereue. Mach instant auf dünnem Eis. Drehe weiter meine Runden, bis ich irgendwann die Richtung weiß. Die Richtung weiß. Du, es gibt nichts, das ich bereue. Jede Dummheit mit
we hebben dus geluisterd naar de plaat. Zeg je van, nou, dit hoort er ook wel bij? Of wat vind je van dit nummer? Ja, ik vind het een lekker nummer, hoor. Ja, klinkt erg goed, oprecht. inderdaad. Het is echt... Oh, ik weet niet wat het is, maar er zit zoveel heerlijke muziek uit Duitsland. Ja, ik weet niet. Ik had het vroeger echt nooit mee, maar nu ik het echt... Als je het eenmaal ontdekt hebt, dan kom je er niet meer vanaf. Helemaal mee eens. Ja. En je zegt het zelf net al, je komt eigenlijk op een perfect moment naar Lucas on Air, want je hebt de luisteraars van Lucas on Air nodig op dit moment. Wellicht kun jij uitleggen waarom. En dan doe ik nog even mijn zegje erbij, aangezien ik wel neutraal moet blijven. Maar ik hoop natuurlijk dat jij ook kans maakt op een hele grote prijs. Ja, natuurlijk. Het gaat om de Limburgse Popprijs. Je kunt daar nu op stemmen om je nominees uit te brengen. En ik maak kans om door de luisteraars, als zij op mij stemmen, om die prijs te winnen, de Limburgse Popprijs. En het is een fantastische prijs, want wat je kan winnen, tenminste wat vorig jaar het geval was, wat je kan winnen is de opening voor Pinkpop. Mm-hmm. Dus dat lijkt mij ontzettend tof om dat te winnen. Absoluut. En je weet dat de droom is wel van iedere artiest. Ik heb afgelopen jaar, dit jaar dus, heb ik nog op Pinkpop mogen spelen. In de IBA-bus, wat een geweldige ervaring was. Het was echt niet normaal vet om op het meest iconische festival van Europa te staan. Het is gewoon een mega eer. Ja. Dus dat wil ik graag nog een keertje doen, maar dan op een voor een groter publiek. Maar goed, buiten dat om, het gaat niet alleen om de prijs wat er aanhangt. Maar het gaat voor mij ook erom voor die erkenning en waardering wat luisteraars hebben voor mij dan, mocht ik die prijs winnen. En mochten zij hebben van, we willen dat Digital Volume of Max genomineerd wordt, dan stem alsjeblieft op Digital Volume in de Limburgse Popprijs. Ik zal je niet teleurstellen. Dus mocht het winnen, dan ik zal niet teleurstellen, want wat ik van mensen te horen krijg, en wat ik ontzettend lief vind altijd, is dat mensen zeggen van je hebt zoveel energie in je shows, je geniet altijd optimaal van de dingen die je doet. En ja, dat is ook echt zo. Ik hou van performen, ik hou van spelen, ik hou van muziek maken. Het is echt mijn passie, het is mijn leven, het is mijn droom. En ik wil nog meer groeien en nog meer dingen kunnen doen. En dat kan ik niet zonder luisteraars, kan ik niet zonder jullie, zonder al deze lieve mensen die in mij geloven. Dus ik hoop dat jullie luisteraars ook in mij willen geloven door te stemmen op Digital Volume. Dus. Absoluut. Nou, laten we het vooral ook nog even erover gaan hebben over hoe zo'n optreden van jou er dan uitziet. Ik weet nog niet zo goed wat ik erbij moet voorstellen. Dus dan tot je dat beschrijft ben ik wel heel benieuwd naar. Maar zoals je al zei, stemmen kan via popinlimburg.nl. Daar zie je het langskomen. Ik zag het gisteren ook al overal op mijn Instagram voorbij komen. Dat ik nu dus natuurlijk alle artiesten van Lucas on Air volg op Instagram die allemaal langskomen. En die ook allemaal kans willen maken op prijs. Dus nogmaals, ik gun het jou van harte. Maar er zijn ook nog een paar andere mensen waar je op kunt stemmen. Waaronder Noah wellicht. Die zouden dat ook wel willen. Nee, absoluut. Er zit superveel talent hier. En ik heb respect voor iedereen die hier in deze scene zit. Want heel veel mensen zijn gewoon super talentvolle mensen. En zeker. Het is gewoon super vet om met deze mensen in deze industrie te mogen werken. Dus, er loopt genoeg talent rond, dat is absoluut zo. Ik heb ook onder andere ik heb op jou gestemd. Job Doris, Noah en Thomas Schelens uiteraard. Ik weet niet of je ooit van Thomas hebt gehoord. Ja. Maar Thomas is ook echt een ontzettend groot aanstormend talent. Local hier uit Maastricht. Deze 4 heb ik zelf op gestemd. En natuurlijk zijn er nog ontzettend meer artiesten die ik ook graag door zou willen geven. Dus misschien doe ik nog een keer stemmen. Een ander e-mailadres moet je niet zeggen. Maar dan heb ik in ieder geval alle artiesten van Lucas on Air die graag natuurlijk mee willen doen aan het Pop in Limburg, aan de Pop in Limburg prijs. Heb ik dan in ieder geval op kunnen stemmen. Dus doe dat vooral. Ontzettend leuk initiatief voor Pop in Limburg moet ik zeggen. Ja, Pop in Limburg ben ik zo dankbaar. Ja. Het is echt niet normaal. Ik ben met hun, ze hebben dit jaar hebben ze Zuiderstorm mogen organiseren. Dat is een soort mini-popronde. Maar dan hier in Limburg. En ik was daarvoor geselecteerd. Ja, het was zo vet, Lucas. Echt. Het was zo'n vette ervaring. Dus Pop in Limburg heb ik heel diep in mijn hart zitten. Dus je bent te spreken over de kansen die ze lokale artiesten hier geven in Limburg? Ja, 100%. Echt wel. Ze doen zo'n vette projecten organiseren. Dus ik heb alleen maar respect en liefde voor die mensen bij Pop in Limburg. Want het zijn echt te gekke mensen. Ze nemen geweldige initiatieven. Ja goed, het klinkt nu alsof ik ze aan het ophemelen ben om die prijs te winnen. Maar ik ben oprecht... Ja. Ik heb heel veel liefde voor die mensen. Je komt wel oprecht over, dat is absoluut zo. Dus dat is alleen maar gaaf om te horen. En super tof dat jij daar zoveel ervaring uithaalt. En mocht dat dan bekroond kunnen worden met die toffe prijs, dan gaan we dat zien. Oh, dat zou fantastisch zijn. Kijk vooral op Instagram, Lucas on Air. Daar heb ik mijn stemmen doorgegeven. Kijk op die van Digital Volume natuurlijk ook. En dan zullen we het zien in het nieuwe jaar wie die prijs gaat winnen. Ja. En wij gaan het over veel meer dingen nog hebben natuurlijk. Maar eerst gaan we door naar La Copa de la Vida. WK-nummer van 1998, Ricky Martin.
Je luistert naar Lucas On Air hier op RTV Maastricht. Vrolijk nummertje. 1998 dus alweer. Klinkt niet als een plaat die uit 1998 komt trouwens. Het wordt alweer tijd om een volgende plaat van jou te draaien. En dat wordt Supernova. Nou ja, je beschrijft het net eigenlijk al. Dus dan is mijn vraag. Nou, hoe moet ik me een optreden van Digital Volume voorstellen ergens hier in Limburg? Ja, je moet het eigenlijk zien om te snappen. Dat ben ik volledig met je eens. Dus het lijkt me zeker leuk om eens een keer langs te komen. Ja. Laat ik het dan zo zeggen. Wat kan ik verwachten? Wat je kan verwachten... Dit is natuurlijk wat ik van mensen zelf hoor. En weet je, ik hou er niet zo van om mezelf echt helemaal ziek te promoten en dat soort dingen. Maar
wat ik van mensen heb gehoord die zijn komen kijken, wat ik echt trouwens zo vet vind als mensen komen kijken. Dat betekent ontzettend veel voor mij, want ja, ze nemen de tijd om mijn shows te komen kijken, wat gewoon echt insane is als je erover nadenkt, dat mensen gewoon daar de tijd en energie in willen steken. Ja, ik heb daar heel veel waardering en liefde voor als mensen dat komen doen. Maar anyway, je vroeg hoe een show voor mij eruit ziet. Ja, ik spring echt rond op dat podium. Het is echt alsof het gewoon één grote speeltuin is eigenlijk. Ik spring rond, ik spring af en toe ook het publiek in. Mhm. Ik vind het gewoon tof om gewoon, weet je, met de mensen die naar je komen kijken, om ook zo letterlijk zo dicht mogelijk bij die mensen te staan, zeg maar. En het is eigenlijk gewoon, ja, hoe ik het zelf eigenlijk wil beschrijven is, je komt naar een show van mij, dan is het gewoon het is een ervaring. Je doet een ervaring op. Het is niet alleen even een bandje komen kijken. Het is echt gewoon, ik speel met passie, ik speel met liefde. En ik probeer die energie die ik heb en die ik voel voor muziek te vertalen in mijn performances. Mhm. En ja, voor mij is het eigenlijk gewoon een soort journey over de jaren heen die ik heb in mijn muziek beschrijf. En dat probeer ik te vertalen naar live. Dus ja, dat is eigenlijk wat je kunt verwachten. Gewoon een hele rollercoaster aan emoties, gevoelens. Oké. Ja, dat. En ik neem aan dat je al je eigen gemaakte muziek speelt. Zit er een bepaalde volgorde in? Doe je altijd één volgorde van een bepaald aantal nummers die op een langskomen? Of wisselt dat ook per optreden? Ik heb voor de afgelopen tour heb ik wel één setlist gehad. Dus de nummer, die volgorde stond wel vast. Maar ik ben nu bezig met een nieuwe setlist voor het aankomende jaar. Dus nieuwe nummers. Ik ben ook bezig met een EP. Mm-hmm. Die ik hopelijk binnenkort wil uitbrengen. Of ga uitbrengen. Dus ja, het zit nieuwe nummers tussen mijn 2023 set. Er komen ook covers naar voren van artiesten waar ik ontzettend naar opkijk. Dus ja, ik verwacht eigenlijk een beetje van alles. Oké, nou heel erg gaaf. Oude muziek. En we gaan nu luisteren naar een plaat Supernova, dat is de naam. Speel je die ook live tijdens optredens? Yes, okay. Absoluut. Ik vind het een van de leukste nummers om te spelen. Een van de leukste nummers om te spelen. Oké, waarom? De nummer heeft ontzettend veel betekenis voor mij. Dus het staat ontzettend dicht bij mijn hart. En ik vind het gewoon, ik vind het gewoon ook een lekker nummer om te spelen. Het geeft heerlijke energie. En elke keer als ik het speel, ik merk gewoon ook aan de mensen in de zaal dat zij er gewoon van genieten. En dat geeft mij weer energie die ik dan ook weer kan teruggeven. Dus het is voor mij, en ja, ik ga het wel alvast een beetje spoilen. Het is altijd wel mijn laatste nummer in de set. Of ja, althans van mijn afgelopen tour. We zitten afsluiten en ik merk gewoon dat het gewoon een perfecte manier is om mijn set af te sluiten. En dus ook het laatste nummer op de EP, Supernova. Mm-hmm. Dus voor mij is het eigenlijk een beetje het perfecte einde van het nieuwe begin eigenlijk. Want dat is waar Supernova over gaat. Dus voor mij het eind van een nieuw begin waar ik nu mee bezig ben. Oké, nou het is gelukkig nog niet het einde van de show. We hebben nog genoeg tijd om naar je platen te luisteren. Cool. Maar dan mag je wat mij betreft in ieder geval ook alweer aankondigen. Cool, dit is Supernova van Digital Volume. Sounds like a whisper, and every raindrop makes me wanna fly away. Like a supernova, I'm coming back to life. And in my darkest days, the stars are shining bright. Like a supernova, I'm coming back to life. And now I know that everything will be alright. Feeling better than I never ever did before. Now it's time for me to keep wanting more. Oh, I'm so done drowning in emotions. The energy of these explosions makes me realize nothing ever stays the same. I'm counting 1,000 little lights. Even the wind sounds like a whisper, and every raindrop makes me wanna fly away.
like a supernova. I'm coming back to life. And in my darkest days, the stars are shining bright. Like a supernova. I'm coming back to life. And now I know that everything will be alright. Like a supernova. Oh, like a supernova. I'm counting 1,000 little lights. Even the wind sounds like a whisper, and every raindrop makes me wanna fly away. Like a supernova, I'm coming back to life. And in my darkest days, the stars are shining bright. Like a supernova, I'm coming back to life. And now I know that everything will be alright. Supernova dus, van Digital Volume hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. Afgelopen week kreeg een van mijn favoriete apps een grote update. En dat is een app die Daan mij uiteraard ooit weer eens heeft voorgesteld. En met de app Bean kun je bijhouden waar je bent geweest. Zoals de naam al zegt, niet Bean in de zin van een boon, maar Bean van ik altijd te denken. Geweest, verleden, dus dubbel E. En ja, met deze update kun je nog allerlei dingen doen met deze app. Dus ja, Daan bespreekt deze update even met ons. De technologie staat niet stil. Dit is de hand die jullie bijpraat over de technologie. Goedenavond Daan, ja, we bellen vanaf je moeders telefoon. Een IT'er die geen telefoon heeft. Daan, waar ben je mee bezig? Ja, inderdaad. Een IT'er die geen telefoon heeft, waar ben ik mee bezig? Nou ja, ik was aan het rennen, ik moest het stoplicht halen. En op dat moment knikkerde mijn telefoon uit mijn broekzak op de grond en een stuk. Spijtig. Hey, dat is minder. Dus nu een nieuwe telefoon gekocht. Wanneer komt die? Als het goed is, komt hij morgen aan, dus dat is mooi. Nou, dat is alleen maar fijn. Kun je daar ook dan weer die nieuwe versie van Bean op downloaden. Want jij bent ook wel een echte reiziger, toch? Ja, zeker weten. Reizen zit in mijn bloed. We zijn natuurlijk allebei naar Amerika toe geweest voor een jaar. Dus dat laat ook al een beetje zien dat we van reizen houden. En ja, heel Europa heb ik al gezien. Ja, dat verbaasde mij echt inderdaad. Toen we jouw lijstje op deze app afliepen, toen was het echt ontzettend veel. Maar ooit raadde je dus aan om de app Bean te downloaden. Maar toen zag de app er nog totaal anders uit. Want afgelopen week lanceerde de app een geheel nieuwe look. En ook premium features. Wat vind je ervan? Ja, super tof. Als je hem opstart, dan geeft het meteen een andere sfeer af. De eerste keer toen je hem 2 maanden geleden nog opstartte om je zomervakantie bij te werken, dan voelde het nog een beetje oud aan. Of dat gewoon iemand op een vervolgopleiding de app heeft gemaakt. Zo'n beetje hoe ik een app maak. Mm-hmm. En nu geeft het wel echt een professionele uitstraling, wat tof is. Ja. En een premium, ja, iedereen brengt tegenwoordig premium versies van iets uit. Dus deze app kan natuurlijk niet achterblijven. Ja, inderdaad. Nou ja, goed. Het klinkt heel heftig, maar daar komen we zo meteen nog even op terug. En wat is er allemaal nieuw aan de app? Want ja, buiten dat je dus kunt bijhouden waar je bent geweest, dus in welke landen je bent geweest. Dat is eigenlijk gewoon een simpel lijstje dus. Kun je nu ook andere dingen bijhouden, toch? Ja, inderdaad. Je kan ook andere dingen bijhouden. Dus gewoon het standaard ding dat je dus bijvoorbeeld in Duitsland bent geweest. Maar je kan ook nu bijhouden, bijvoorbeeld je wil heel graag naar Italië, daar ben je nog nooit geweest. Dus kan je aangeven in je wishlist dat je daarheen wil. Je kan aangeven waar je hebt gewoond. Als je bijvoorbeeld, wij hebben in Amerika gewoond, dus dat kan je nu aangeven. En er zijn zelfs opties dat je steden kan aangeven. Dat je bijvoorbeeld in Berlijn bent geweest. Of dat je bij Schiphol hebt gevlogen. Ze gaan heel veel specifieker op de punten wat je allemaal kan aangeven. Ja. Is het eigenlijk een soort travel document dan? Ja, hoe moet ik het zien? Ja, het is een soort... het is gewoon... Ja, je hebt een iPhone, dus je kunt hem zo meteen ook downloaden. Maar het is gewoon een app waar je gewoon een lijstje hebt. Dus je kunt aangeven van airports. Nou, dan heb je de waslijst aan airports. Eigenlijk alle airports. En op die vluchthaven ben ik geweest. Of in dat land ben ik geweest.
Wat vet. Wat dus ook nieuw is regio's en provincies. Dat is ook weer iets nieuws. Dat is dan wel weer een premium functie. Maar ja, regio's en provincies. We hadden al de Verenigde Staten dat je aan kon geven welke staat je ook bent geweest. Maar nu ook regio's en provincies in de rest van de wereld, toch Daan? Ja, inderdaad. Dus zelfs in Nederland kan je gewoon aangeven dat je bijvoorbeeld in Noord-Holland bent geweest, dat je in Limburg bent geweest, wat vet. in Brabant. Dus je kan nog meer specifiek op pad en aangeven waar je bent geweest. En dan bijvoorbeeld als je op vakantie bent gegaan, kan je laten zien aan je vrienden en familie waar je precies bent geweest. En die kunnen het dan heel makkelijk overzien in de app. Ja, wat cool zeg. Inderdaad. Het is heel leuk. Het is echt een ontzettend toffe app. Het enige mindere is dan dat die regio's en provincies een premium functie is. Maar dat is niet heel duur, hè, Daan? Nee, inderdaad. Het is wel een premium functie, maar voor 1,15 euro heb je de premium al. En dan heb je het ook voor altijd. Dus je hoeft niet elke maand dan 15 te betalen. Het is gewoon voor altijd. En dan heb je al veel meer functies. En kan je nog specifieker zijn met aangeven waar je bent geweest. Ja, het kan zijn dat dat natuurlijk in de toekomst nog gaat veranderen. Maar dat zullen we nog wel zien. Ik heb nu in ieder geval die premium functie wel aangeschaft. Want ja, die 1,15 euro, dat scheelt. Dat is natuurlijk helemaal geen geld tegenwoordig. En ja, het is leuk om dat er ook nog bij te houden. En het stopt nog steeds niet. Want er zijn nu ook achievements en punten die je kunt verdienen om te strijden met vrienden, toch? Ja, super tof. Dus je kan nu ook strijden. Dus nou ja, we reizen allebei vaak. Dus nu kunnen we ook zien wie echt meer heeft gereisd. Je hebt ook achievements. Je hebt ook achievements dat je bijvoorbeeld met de trein moet reizen, omdat ze natuurlijk een beetje mee willen gaan met de tijd. Het groen reizen, dus dan zeggen ze, ben je 5 keer met de trein gereisd naar een ander land. Dan kan je daar ook punten mee verdienen, wat super tof is. En als je de wereld hebt rondgereisd, heb je misschien wel meer vrienden. Meer punten dan je vrienden, wat super leuk is om te zien. Ja, inderdaad. Nou ja, goed. Volgens mij heb je een nieuwe app die je gaat downloaden, toch? Ja, nou ja, ik loop al achter op mijn PlayStation trophies met mijn vrienden. Dus maar ik ga het proberen. We gaan het proberen. Nou, leuke app, Daan. Ontzettend bedankt. En ik hoop dat we tijdens de volgende lange hete zomer natuurlijk nog wat extra landen erbij kunnen scoren. Cool. Spreken we jou de volgende week weer, Daan. Dan gaan wij door naar de plaat Keith Urban met Long Hot Summer. Tot de volgende week, Daan. Tot ziens, doei, fijne middag, avond. Falling deep into the picture in my mind of everything we're gonna do. Over at the lake and down by the river, you can feel it start to rise. Wanna jump in my car, go wherever you are, 'cause I need you by my side. It's gonna be a long hot summer. We should be together with your feet up on the dashboard now, singing along with the radio. It's such a beautiful sound. And when you send my name in the middle of the day, I swear I see the stars come out. And when you're holding my hand in the back of my mind, I'm just waiting on the sun to go down. See your brown skin shimmer in the sun for the first time. I gotta be the one who knows just what to do to you to get me that smile. One chance of meeting you, were walking by me on the street and I said hi. And that was the beginning of my heart spinning like these wheels in my head tonight. It's gonna be come
when you say my name in the middle of the day, I swear I see the stars come out. When you hold my hand and I look into your eyes, oh, I swear it looks like you're waiting on the sun to go down. The sun to go down. Ooh. I swear it looks like you're waiting on the sun to go I can't sleep. I'm just lying here thinking about you. Lucas on Air. RTV Maastricht. De ster van de stad. Said, baby, how was your day? Did you call your mama? Is she okay? Are you thinking whiskey or Cabernet? Let me get it, let's get drunk on a weekday. He said, I know I don't say it enough, but I swear I love you ain't just from the buzz. He said, I don't know what I'd do if I didn't have you. I said, I think about that too. Every night and every morning, I fall all over again and again, and you don't even know it. Baby, if you're wondering when you hold me, if I still feel forever only. Every night and every morning, I can see us in 50 years, rocking pointed west, rocking chairs. 'Cause baby, some love never fades, and some things never change. Every night and every morning, I fall all over again and again, and you don't even know it. Baby, if you're wondering when you hold me, if I still feel forever only. Every night and every morning. He said, I know I don't say it enough, but I swear I love you ain't just from the buzz. He said, I don't know what I'd do if I didn't have you, if I didn't have you. Every night and every morning, I fall all over again and again, and you don't even know it. Baby, if you're wondering when you hold me, if I still feel forever only. Every night and every morning, every night and every morning, every night, every morning, baby, Every night and every morning sluit het eerste uur van Lucas On Air alweer af hier op RTV Maastricht. Dit is ook een hele bekende country plaat trouwens in Amerika die je veel op de radio hoort. Ik weet niet of je van country muziek bent. Vind je het een leuk genre of zeg je van... Mwah. Nou goed, ik hou heel erg van Taylor Swift. Oké. En zo is hij ooit ook begonnen. Ja, dat met is country, zeker waar. Dus
Die country vind ik wel leuk. Maar ik vind tof wat je afspeelt, man. Oké. Wel leuk. Ja, Taylor Swift, nou ja, die heb ik natuurlijk ook... ik ben laatst in Nashville geweest, daar de Country Hall of Fame. Heel veel van haar gezien. Ja. Dus heel interessant om haar ook meer over haar verhaal te leren kennen. En zeker een goede artiest die zeker bij al die andere artiesten hoort. Goed, zometeen nog veel meer in de tweede uur van Lucas on Air. Dus heb je nou vragen voor Max? Dat kan. 06 13 04 8885 kun je naar WhatsApp een berichtje sturen. En dan behandelen we dat hier in de show. Tot zometeen in de tweede uur. Eerst even het nieuws. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur. Dit is Francis Dix met het radionieuws. Op het laatste moment zijn de landen van de Europese Unie het eens geworden over een prijsplafond voor olie uit Rusland die over zee vervoerd wordt. Deze nieuwe sanctie gaat maandag in, tegelijk met een Europees embargo voor Russische ruwe olie. Door het prijsplafond mag Russische olie alleen nog wereldwijd per schip vervoerd worden als de prijs minder dan $60 per vat is. Als de prijs van olie overal verder daalt, kost een vat olie uit Rusland altijd 5% minder. De politie heeft een 26-jarige man uit Piers Hill in Zuid-Holland opgepakt op verdenking van het maken van kinderporno en aanranding. Tussen eind 2018 en de zomer van dit jaar zou hij tientallen minderjarige meisjes hebben aangezet tot het uitvoeren van seksuele handelingen die hij op beeld vastlegde. Een speciale eenheid van de politie Rotterdam kwam de verdachte op het spoor nadat een verontrustende trend in aangiftes bij verschillende zedenafdelingen werd vastgesteld. 3 mensen hebben mogelijk voor een paar miljoen euro gefraudeerd met coronasteun. Ze zijn aangehouden door de arbeidsinspectie. Ze worden ervan verdacht een onjuiste voorstelling van de financiën van hun bedrijf te hebben gegeven bij het aanvragen van voorschotten op de NOW-subsidie. De 3 zijn opgepakt in Deventer en Haaksbergen. Er zijn ook 2 woningen en een kantoorpand doorzocht. Daarbij zijn onder andere computers en telefoons meegenomen en is beslag gelegd op sieraden en 4 auto's. Kroonprinses Amalia heeft het afgelopen jaar kennis gemaakt met de landmacht, luchtmacht en de marine. Dat blijkt uit informatie en foto's die zijn vrijgegeven door de RVD. In Volkel bezocht de prinses de vliegbasis en vloog mee met een F-16. Ook sprak ze met militairen. In juni bracht de prinses van Oranje een bezoek aan een brigade van de landmacht waar ze onder andere een rit maakte in een Leopard tank. En in augustus was ze bij de marine en kreeg een rondleiding op een onderzeeër. En dan nog het weer. Bewolkt maar bijna overal droog. Alleen in Zuid-Limburg kan wat natte sneeuw vallen. Bij een matige, op de Wadden soms vrij krachtige noordoostenwind is het 2 tot 4 graden. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Je luistert naar Lucas on Air. Hey. Yeah? Tell him that story you were telling me. Couple boys clock out about 5:35, trying to put a little hammer in their head. Standing in the liquor store staring at a fifth, but they picked up a handle instead. Hell right. Hell right? Hell right. Okay. Couple girls with their boots on, got their Bluetooth on, t-shirts saying go Sooners. Then the girl from the small town took off the old town, put on the little Hank Jr. Thank God. Hell right. She got all her rowdy friends coming over tonight. Hell right, hell right. Everybody's throwing down on a Friday night somewhere in America. There's a bottle to burn and a fire to light, and you ain't done nothing if you did it halfway. If you're gonna raise hell, then you better damn raise hell right, hell right, hell right. There's a guitar on the ground that was making some sound till somebody pulled a hillbilly slip. Now there's fog on the window. She never would have kissed him if he didn't play a lick like this. Hell right. Hell right. Hell right. Hell right. Everybody's throwing down on a Friday night somewhere in America. There's a bottle to burn and a fire to light, and you ain't done nothing if you did it halfway. If you're gonna raise hell, then you better damn raise hell
Everybody's passed out drunk, but when they wake up, they're all gonna hurt like hell right. Yeah, boy. Hell right, hell right. Everybody's throwing down on a Friday night somewhere in America. There's a bottle to burn and a fire to light. And you ain't done nothing if you did it halfway. If you're gonna raise hell, then you better damn raise hell right. Hell right, hell right. Hell Right van Blake Shelton en Trace Adkins hier in Lucas Neer op Echt TV Maastricht. Ik ben nog een beetje wat krekels op de achtergrond zo. Een leuke muziekvideo is dit, dat moet je vooral eens bekijken op YouTube. Oké. Goed, we zijn alweer begonnen met het tweede uur van Lucas Neer hier op Echt TV Maastricht. Welkom, 2 december 2022 en Ditch the Volume. Zijn echte naam is Max, zit hier nog steeds in de studio. Ik hoop dat je een beetje naar je zin hebt, Max. 100%, zeker weten, echt wel. Dat is fijn om te horen. En nou ja, je komt zelf eigenlijk al net met het verhaal aanzetten. Misschien voel je de vraag een beetje aankomen, maar ik vraag meestal ook naar inspiratiebronnen van artiesten die te gast zijn in de show. En jij gaf aan dat Jeremy Zucker één grote inspiratiebron van je is. En dat je zelfs een nummer met hem samen hebt gespeeld. Ja. Nou, dat was echt bizar moment in mijn leven. Ik denk dat dat een van mijn highlights ooit is. Oké, dat kan ik me voorstellen. Als ik al zo hoor, ben ik benieuwd naar. Jeremy Zucker is een American singer-songwriter uit New Jersey. En ik meen ook dat ik al wat plaatjes van hem voorbij heb horen komen. Maar hoe heb jij dan de kans gekregen om met hem samen een nummer te spelen? Nou, ik was naar zijn show gegaan in Keulen in juli van dit jaar. En ik had vooraf een meet and greet met hem. En ik liep naar hem toe en ik zeg, hey Jeremy, can I play Come Through with you? En Come Through is een nummer van hem. Met 650 miljoen streams op Spotify. Nou, hij heeft zelf 12 miljoen luisteraars per maand. Oké. En hij zei gewoon, ja, sure. En ik had zoiets van, zit je nou gewoon te lullen? Of ben je serieus? En hij zei, ja, fine, you can come. Oké. En toen... hij zei wel, je moet je me even herinneren dadelijk. Dus je moet gewoon even keihard roepen in de zaal. Dan weet ik, dat deed ik dus. Oké, dus helemaal vooraan gaan staan. En, en toen zei hij van, ja, kom maar. Ja, we hebben dat nummer samen gedaan. Ja, dat was echt... Ik heb nog nooit voor zoveel mensen mogen spelen. Dat was echt waanzin. Echt een mega ervaring. Oké. Ja, en dat het gewoon iemand is waar ik naar opkijk, weet je wel. Ja. Dat maakt het nog meer bijzonder. Dus ja, dat was echt mega vet. Ja. Nou ja, dan vraag ik me dus een beetje af inderdaad, hoe is dat daar gegaan? Maar je zegt het zelf dus al, meet and greet kaarten geregeld. Toen dus het concert. En dus helemaal vooraan gaan staan. Want ja, daar zie je wel vaker iets van voorbij komt dat gewoon gebeurt op social media. Heb je er ook beelden van, dat je het nog kunt terugkijken of zo? Ik heb echt van, na de show zijn echt allerlei mensen naar me toe gekomen. En die zeiden van, ja, mogen we deze video naar je airdroppen? Ja. Of naar je sturen. En ik zei, ja, tuurlijk, graag. Dus ik heb echt van 1000 verschillende hoeken video's gekregen van mensen. Dus dus ik heb wel genoeg beelden, ja. Oké. Is dat iets wat hij vaker doet dan of zo? Of hoe kon jij inschatten tot hij dat... Ja, werkelijk geen idee, Lucas. Ik zag het, ik heb het nog nooit bij een van zijn shows gezien. Dat was de derde keer dat ik hem zag. Mm-hmm. Ik heb dat nooit eerder gezien, ook niet op YouTube heb ik nooit iets voorbij zien komen. Maar ik weet niet, volgens mij is het ook omdat mensen het nooit vragen of zo. Maar ik had zoiets van, ja, fuck it. Ik wil het gewoon doen, ik wil gewoon spelen. Mm-hmm. En hij zei ja. Was de reactie ook echt zo? Gewoon zo het was echt heel nuchter, rustig? Heel nuchter, heel rustig. Hij is van, ja, sure. Oké, ja, dan kan ik me wel voorstellen dat je even wel iets gedacht van hebt. Wat gebeurt er allemaal? Maar... Ja, ik had eerlijk gezegd nee verwacht, maar goed, ja. Nou, nee, heb je ja kun je krijgen. Dus zo goed. En dat kan tot op het hoogste niveau, zoals we al merken. Leuke anekdote en daarmee zijn we begonnen van het tweede uur van Lucas Neer. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. RTV Maastricht 107.5 FM. We were born to fly, so let's keep living till it all falls down. Let's close our eyes and let the moment drown the whole world out. We're in this together, hear our hearts beat together. We stand strong together. We're in
Lucas on Air. Lucas Lejeune. RTV Maastricht. De ster van de stad. When I met you, I was chillin' to some old Willie. Bet you were thinking, how'd I get up with this hillbilly? And saw yourself sitting pretty in the big city. And now you're big time digging on some little bitty back roads. Real slow, got your hand out the window. Now you took a little ride around the farm. And got to do a little fishing in the dark. Wrapped up in some country boy arms. Now you know what it's about. What you think of country now? Halfway down your first country mile, you called your mama, said it's gonna be a while. I didn't think way out was your style, but now you know what it's about. What you think of country now? Yeah, what you think of country now? Oh, baby, now you sing the way my son says, from a blanket on the bank of a creek bed. And I can tell you were hooked soon as you said, don't take me home, boy, I ain't had enough yet. Now you took a little ride around the farm and got to do a little fishing in the dark. Wrapped up in some country boy arms. Now you know what it's about. What you think of country now? Halfway down your first country mile, you called your mama, said it's gonna be a while. I didn't think way out was your style, but now you know what it's about. What you think of country now? And what you think about the pine trees? And what you think about the cool breeze? And what you think about the midnight moon? Oh, damn, this country looks good on you. Now you took a little ride around the farm and got to do a little fishing in the dark. Wrapped up in some country boy arms. Now you know what it's about. What you think of country now? Halfway down your first country mile, you called your mama, said it's gonna be a while. I didn't think way out was your style, but now you know what it's about. What you think of country now? Yeah, what you think of country now? Oh, baby, what you think of country now? But now you know what it's about. What you think of country now? Morgan Wallen met What You Think of Country. Nou, hij heeft vandaag ook... Of What You Think of Country nou, sorry. Hij heeft vandaag ook nieuwe muziek uitgebracht. Ik was eraan het twijfelen om een van die plaatjes te draaien. Maar ik denk, ja, we houden hem nog even voor de volgende uitzending. Voornamelijk wanneer Job er volgende week ook is. Job is een ontzettend grote country fan. Ja, en vandaag is een country album uitgekomen. Dat is super, super speciaal voor hem natuurlijk. Gaan we het zo meteen ook even over hebben. Maar ja, dat is natuurlijk ontzettend speciaal. Even kijken, want ik wilde de volgende onderwerp bespreken. En dat is, nou, we hebben er net de hele tijd naar zitten kijken. De artcovers van jouw platen. Want die zien er toch wel heel erg indrukwekkend uit. Dankjewel. Maak je die zelf? Of hoe zit dat? Hoe worden die zo gemaakt? Want het ziet er heel kleurrijk. En ja, ik ben zelf niet zo heel goed met Photoshop. Maar als ik dit zie, dan zie ik door de boom het bos niet meer. Zeg maar. Dan denk ik van, nou, zoiets dat zou ik echt nooit kunnen maken. Het ziet er heel gaaf uit. Dankjewel. Ja, die credits moet ik doorgeven aan de mensen die het hebben gemaakt. En voor Dreaming But Not Sleeping, dat is de eerste release die ik heb. Die artwork is gemaakt door Jesper Monen. Dus ja, credits naar hem. Hij komt uit Geleen. En Jesper die heeft ook samen met mij en Noah op school gezeten. Oké. Hij deed de acteursopleiding, ik deed de videoopleiding en Noah deed de muziekopleiding. Heel grappig, eigenlijk hoe dat dan samenkomt. Maar anyway, Jesper doet 3D animaties maken in Blender. En ik vroeg hem van, hey, je doet daar veel mee. Heb jij interesse om een artwork te maken? Want ik had het hele idee over met het hele ruimtethema, het space thema. En hij heeft dat gewoon perfect vertaald naar in de artwork. Dus ik ben ontzettend, ja, ook voor hem ontzettend dankbaar dat hij dit voor mij heeft gedaan. En Supernova, die artwork, is het tegenovergestelde van Dreaming But Not Sleeping. Daarom is hij ook rood. Dreaming But Not Sleeping is meer vooral blauw. Want het zijn wel koppelstukken van elkaar, ze horen bij elkaar. En Supernova is eigenlijk het tegenovergestelde van Dreaming But Not Sleeping. Vandaar dat hij ook rood is, wat ik net zei. En die is gemaakt door een jongen
die ik online heb leren kennen. Super talentvolle gast, echt niet normaal. Razorblade heet hij op Insta, maar de klinkers zijn dan een X, dus RX, ZX, R, ja, zo gaat het ook door. Okay. Maar Razorblade heet hij, super talentvolle gast. Hij heeft voor mij Supernova artwork gemaakt. En ja, want ook die wou ik space thema hebben. Ruimtethema is nu wel afgerond. Ja, lijkt een soort planeet eigenlijk een beetje. Het is een supernova. De cover. Ja, en dat is dus waar de naam vandaan komt inderdaad. Ja. En wat me opvalt aan de singles die dan eerder op de EP zijn, of die daar eerder van uit zijn gekomen bijvoorbeeld. Dus Ghost Town en IDK, of I Don't Know Love. Dus spreek ik zo even, zeg je IDK, oké. Ja, dus die twee, die heb je dan voordat die uitkwam uitgebracht. Waar dan de hardcover wel een beetje wordt weggegeven, maar ingezoomd is. Juist. En nou ja, goed, ik ga proberen om ze even op de webcam te krijgen. Ik weet niet of ze nog ergens uit kunnen halen, maar anders moeten we dat natuurlijk ook gewoon zeggen. Ga naar de Instagram of ga naar de Spotify-pagina van Digital Volume om die te beluisteren, om de platen te beluisteren. En natuurlijk ook de artworks te bekijken. Wij gaan nu in ieder geval luisteren naar I Don't Know Love van jou natuurlijk, dus dan mag jij hem ook weer aankondigen. Nou, dit is I Don't Know Love featuring Rick van Digital Volume. I don't know. I don't know.
I Don't Know Love van Digital Volume hier in Lucas Nair op RTV Maastricht. Nou, tijdens deze plaat vertel je een ontzettend interessant verhaal. We gaan zo meteen door naar de plaat van de maand en dat is Job Doris, omdat vandaag zijn nieuwe album is uitgekomen. Maar voordat je dat doet, voordat we dat doen, ontzettend interessant verhaal vertel je tijdens deze plaat. Want deze plaat is opgenomen met een hele speciale gitaar, zoals je zelf al zei. Ja, dat is een hele speciale gitaar voor mij. In 2019, november 2019, dat is nu al dik 3 jaar geleden, was ik naar een Son Holo concert gegaan. En Son Holo is mijn allergrootste inspiratiebron. Ik kijk zo erg op naar hem. Het is echt, de muziek die hij maakt, die raakt mij heel diep. Dus ja, ik hou van Son Holo muziek, dus daar komt eigenlijk op neer. Maar anyway, ik was naar zijn show gegaan en elke show geeft hij gitaren weg. Dat is gewoon zijn ding, een beetje zijn kenmerk. En dit kwam echt uit de lucht vallen toen ik daar in het publiek stond. Want hij gaf, bij die show gaf hij 2 gitaren weg. Wat eigenlijk heel verrassend was, want normaal geeft hij er maar 1 weg. Dus hij gaf die ene weg aan iemand anders. En ik had zoiets van, jammer. Nou, Volgende keer, probeer het gewoon nog een keer. Op een gegeven moment zegt hij, deze gitaar is van een heel speciaal iemand. Ik heb er nog eentje. En iedereen had zoiets van, dat is van een heel speciaal iemand. Hij representeert de fangroep altijd en komt altijd naar mijn shows. Deze gitaar is voor Max. En ik had zoiets van, wat? En hij komt naar me toe vanuit de stage en hij geeft me zo die gitaar, want ik stond front row. Pardon, sorry. En hij geeft me die gitaar en ik begin gewoon keihard te janken. Ik hield het niet meer binnen, want ik was zoiets van, what the fuck gebeurt hier? Ik krijg gewoon een gitaar van mijn allergrootste idool en die gitaar heb ik gebruikt om Supernova EP mee op te nemen. Dus de gitaar die je hoort op die plaat, op de platen van Supernova is de gitaar die Son Holo mij gegeven. Oké. Maar hoe was je dan op de hoogte dat jij zo'n ontzettend grote fan van hem bent? Nou, ik ben in 2019 7 of 8 keer naar zijn optredens gegaan. En ik kocht bij elk optreden de VIP package. Want ik vond niet om met hem te praten of zo, maar gewoon omdat ik ben heel gewoon fan van zijn muziek. En ik wil hem daar gewoon in supporten. Ik wil hem daar gewoon in steunen. Dus voor mij vind ik het dan niet erg om wat extra geld uit te geven voor die meet and greet. Ook al, ik sta dan wel aan de zijlijn, want ik laat andere fans die daar echt voor komen om met hem te praten, die geven natuurlijk gewoon de kans met want ik ga dat, maar ik zie hem, ik heb hem echt heel vaak gezien bij shows en zo. Dus, maar anyway, en zo is dat, en hij had zoiets van, je komt altijd naar de meet and greets, en je komt altijd naar de shows, je doet voor de fangroep heel veel. Dus hoe kan je dit cadeau doen? Oké. Ja. Hoe bizar. Ja, dat is wel heel erg gaaf, zeg. Bizar. Ja. Nou, wat ontzettend leuk, ontzettend tof verhaal. En ook leuk dat hij daar ruimte voor maakt, voor zijn fans en die ook die waardering uitspreekt. Ja, Son is daar echt wel heel tof in. Hoe hij dat doet, is echt heel veel respect voor. Dus ga Son Holo checken. Ja, nieuw nummer uitgebracht vandaag. Absoluut. Nou, wellicht dan gaan we die gewoon zo meteen even downloaden en gaan we die zo draaien. Maar voordat we dat gaan doen, Job Doris met Here I Am. Vandaag een hele speciale dag voor Job. Ik heb vannacht ook Spotify zitten refreshen. Want het is natuurlijk vandaag 2 december 2022 en dat is de dag waarop Job Doris zijn nieuwe album Here I Am heeft uitgebracht. Het is natuurlijk ook een nieuwe maand in Lucas Nair, dus ook tijd voor een nieuwe plaat van de maand. En dat is natuurlijk dan Job met de single Here I Am. Dus hij heeft een heel album geschreven, Here I Am, met verschillende nummers op. Maar natuurlijk ook een lead single die al eerder is uitgekomen. En die single heette dan ook Here I Am. Morgen is Job zijn album release show. Daar ben ik voor uitgenodigd. Dus daar ga ik ook zeker heen. Kijk ook ontzettend uit. Ik ben nog nooit echt naar een optreden geweest van artiesten hier in Lucas Nair. Dus Job is de eerste, maar jij staat nu ook op mijn lijstje. Dat is dat is al helemaal duidelijk. Waar is die show? Die is morgen in de Poppodium Grenswijk. Moet even bij denken, want ik weet heel veel namen van poppodiums. Venlo. Poppodium Grenswijk in Venlo, inderdaad. Job komt ook uit Venlo en daar heeft hij dus zijn album release show timmert stevig aan de weg in de countrywereld en dat lukt hem ook ontzettend goed. Dus ik ben heel erg benieuwd naar zijn show morgen. En ik ga ook een beetje proberen verslag te doen op de Lucas Nair social media pagina. Dus bijvoorbeeld wat filmen, fragmenten van de show. Hopelijk natuurlijk een foto willen maken. Hij zal het wel heel erg druk hebben. Dat is natuurlijk logisch. Hij is een grote dag. Maar natuurlijk even snel een foto met hem schieten. En vooral bovenal natuurlijk genieten van de muziek. Want dat is waar we voor komen. Wat vet. Dus om alvast een beetje... Ja, zeker. Om alvast een beetje in de stemming te komen. Nu plaat van de maand van december. Here I Am. En volgende week spreken we Job ook hier in de show. Dit is Lucas On Air. Hey, ik ben Job Doris. En deze maand is Here I Am. Plaat van de maand bij Lucas On Air.
lies are lies. I've been running out of time, 'cause I never let a worry in my mind. You've done a lot of fixing here. I'm still thinking about it, dear. We'll be getting older now. I wanna get you in the bed and you'll say how. Got no sugar, got no coffee, I'll be heaven bottom shelf. Got no money in my pockets, I'll be pouring it myself. Here I am, with my boys and my guitar. Got a pray about the table and a couple at the bar. Here I am, no field and no fight. Been a lover in the morning and a sucker for the night. I've been told I gotta go loud, I gotta get it out. What I'm about, now here I am. Don't sing your saddest song. We've been at it all night long. You'll do better in a band. We wanna see the music getting out of hand. All the people that I'm hearing got no soul they wouldn't sell. Here's the moment you've been waiting for. Now come on, take it well. Here I am with my boys and my guitar. Got a trio at the table and a couple at the bar. Here I am, no field and no fight. Been a lover in the morning and a sucker for the night. I've been told I've gotta go loud, I gotta get it out. What I'm about, now here I am. Here I am. There's no time to wait for victory. Even Johnny couldn't see that the best is yet to come. So grab a drink and follow me. 'Cause here I am, my boys and my guitar. Had a pray by the table and a couple at the bar. Here I am, no field and no fight. Been a lover in the morning and a sucker for the night. I've been told I gotta go loud, I gotta get it out. What I'm about, now here I am. Ja, sorry, ik was nog even druk bezig met jou het item uit te leggen wat we nu gaan doen. Job was al iets sneller klaar. Maar dat was dus Here I Am van Job Doris. Nou, ik heb er ontzettend veel zin in. Ik zit al helemaal in de stemming, dus dat klonk goed, hè? Ik ben benieuwd, ja. We gaan het, hou vooral Lucas On Air social media in de gaten. Lucas.onair op Instagram en Facebook. Mocht niet aan elkaar van Instagram en Facebook, dus nou, dat moest dan. Goed, het is tijd voor de battle. Weer terug van weg geweest, want we hebben eindelijk weer een gast in de studio die mee kan spelen met de battle. En de battle houdt in dat we naar twee nummers gaan luisteren van twee artiesten die natuurlijk al te gast zijn geweest in Lucas On Air. Voor vaste luisteraars van Lucas On Air klinkt dit als muziek in de oren. En zometeen ook letterlijk. Maar aan jou dus de taak of aan jou de keuze welke van deze twee platen je het meeste aanspreekt. Welke van deze twee platen je een bepaald gevoel bij krijgt. Hetgene wat ik eigenlijk probeer te bereiken is dat je een beetje luistert naar muziek, ook andere muziek hier uit Limburg en daar dan van zegt, oh ja, dit vind ik wel leuk of dat, dit vind ik hiervan of dat vind ik daarvan. En gewoon een beetje horen wat jij ervan denkt. Okay. Dus we gaan naar die twee platen luisteren. Eerste is The Business remix van Martin Veller. Die hebben we natuurlijk al vaker horen langskomen in Lucas On Air, omdat dat ook eens een plaat van de maand was geweest. Martijn komt ook weer bij de laatste uitzending van Lucas On Air in 2022 langs, dus dat is ontzettend leuk. Maar het is dus de plaat, de Chesto met The Business. Neem aan dat je die vast wel kent. Maar hij heeft daar een hele toffe remix van gemaakt. Een hele eigen stijl aangegeven. En die heeft hij ook uitgebracht, dus dat klonk ontzettend leuk. Een officiële remix. En daarna krijgen we Living in the City van Tizaan. Tizaan komt oorspronkelijk uit Portugal, maar woont nu hier in Maastricht. Heeft hier gestudeerd en is hier uiteindelijk ook gaan wonen. Een hele succesvolle muziekcarrière is hij hier aan het opbouwen. En ook een ontzettend vriendelijke jongen. Dat is een beetje jazz-versie. Dus twee hele andere soorten stijlen. En een van die twee gaan we volgende keer in de playlist opnemen. Dus ik ben benieuwd wat je ervan vindt. En we beginnen met The Business. Oké.
Lucas on Air. Lucas Le Jeune. Living in the city. Living in the city. Living in the city, got a lot to do. It's a real big city, no one cares about you. Look around, all that you see is busy people. Jump right in, don't be a fool. We'll find a way to replace all the filthy virtues. We'll find a way to save. Living in the city, living in the city is what we love to do. Living in the city, living in the city is a dream come true. Living in the city, living in the city is what we love to do. Living in the city, living in the city is a dream come true. Yeah. City lights just look so damn pretty. You can paint a memory. You may not look like life's got many trouble. The city always brings trouble. We'll find a way to replace all the filthy virtues. We'll find a way to save. Living in the city, living in the city is what we love to do. Living in the city, living in the city is a dream come true. Living in the city, living in the city is what we love to do. Living in the city, living in the city. Hey! Nou, ik heb het idee dat beide platen je wel bevallen. Ja, ontzettend, ja. Nou, dat is goed om te horen. Dan laten we maar gewoon beginnen met Martin. Wat vond je van de plaat? Wat dacht je erbij? Ik vind het heel creatief. Het is wat je zei, het is een remix, dus ik vind het heel creatief hoe je het heeft aangepakt. Want het originele nummer is natuurlijk wel echt een beetje mainstream, weet je wel, wat je tegenwoordig alleen maar op de radio hoort. Wat overigens niet slecht is hoor, maar ik vond dit echt een hele gave remix. Ik vond het heel uniek hoe die ook de elektrische piano heeft gebruikt. De soundkeuze, dus ik vind het echt... Want het originele nummer is een beetje zo wat, in vergelijking met... serieus, zeg maar. Ja. En dit is gewoon lekker up-tempo, lekker melodietje. Zeg ik ook tegen hem, ik vind eigenlijk deze versie beter dan het originele nummer. Niet om Chester te beledigen verder, maar... Nee, goed, het klinkt gewoon ontzettend goed. Ik vind het echt een hele toffe remix, echt waar. En dan heel Living leuk. in the City, hele andere stijl natuurlijk, heel andere genre. Wat vond je daarvan? Jazz? Ik weet niet of je daar wat van vindt. Ja, ik vind het heel leuk dat je deze twee hebt gekozen. Oké. Ik vind het heel leuk dat je echt compleet tegenpolen van elkaar hebt gekozen. Wel, ja. Dus dat vind ik heel tof. Ja, ik vond het echt een heel leuk nummer. Ik hou van een beetje van dat sfeertje wat erin zat en gewoon instrumentkeuze en gewoon een hele plaat. Dus ik zeg, het is gewoon een lekkere vibe, weet je. Het heeft continu je aandacht, weet je. Sommige nummers die luister je en dan komt de drop bijvoorbeeld of zo. Of ja, de drop, dan komt de climax met het refrein of whatever, hoe je het ook kan noemen. En dan trekt dat de aandacht. Maar dit heeft gewoon continu, zat ik je echt gewoon lekker in. En ja, ik vond het heel lekker om naar te luisteren. Oké. Het geeft mij weer zin in de zomer. Welke zou je zeggen, deze wil ik volgende week weer horen, Lucas on Air?
Living in the City. Oké, nou helemaal duidelijk. Sorry En dan Martin. Ik heb heel veel respect voor je. Het is echt een super vette remix. Maar... Nee, dat is het altijd. Ik neem er altijd één op in de playlist. Verder no hard feelings. Zoals nee, we zeggen. precies. Dus, gewoon, ja, lekker. Staat genoteerd. Leuk dat je er zo enthousiast over bent. Gaan wij door weer naar een plaat die jij in dit geval hebt aangevraagd. Oh, ja. Keep You To Myself van San Holo. Je was er nogal erg onder de indruk van een plaat die hij vandaag heeft uitgebracht. Vandaag, ja. Oké. Ja, het was een samenwerking met Mauritshuis. En ik zal even kort uitleggen wat het was. Hij moest dus een kunstwerk uitkiezen die het meest tot hem sprak. En daar moest hij, bij het gevoel dat hij kreeg van het kunstwerk, moest hij een nummer maken. Dat is dit nummer. Oké. Ik weet niet hoe het kunstwerk heet overigens. Maar dit is dus het nummer Keep You To Myself van San Holo. Wish I could keep you to myself, like there is nothing else. Remember I knew you so well, the happiest I've ever felt. Keep you to myself. Wish I could keep you to myself, like there is nothing else. Remember I knew you so well, the happiest I've ever felt. Keep you to myself, I just hope you're doing well. I just hope you're doing well, doing well, doing well. Wish I could keep you to myself. Ik ben alweer zo enthousiast in gesprek met je, Max, dat ik helemaal vergeet weer de jingle van Timer klaar te zetten. Dat moet ik dan nou weer gaan doen. Maar het was een leuk gesprek in ieder geval, want het ging over games en dan gaat het altijd heel enthousiast natuurlijk. Want vandaag hebben we het met Timer over een apart spel, om het lichtjes uit te drukken. Want de mensen die toevallig ooit over het spel Goat Simulator hebben gehoord, die zullen nu wel in de lach schieten. Maar er is een derde versie uitgekomen van dit spel en dus gaan de avonturen van Pilgor de Geit verder. Dit is Timer met al het spannende en uitdagende nieuws uit de gamewereld. Ja, goedenavond Timer, fijn dat je er weer bent. Want het spel Goat Simulator is wel een apart verhaal, nietwaar? Ja, dat is zeker zo, ja. De spel staat nogal bekend als raar en dat maakt het eigenlijk Hallo? simpel is. Oh. Timer, je bent een beetje slecht verstaanbaar. Ik weet niet of sta je buiten of zo, of wat is waar hang je uit? Ja, ik sta niet buiten. Oké. Kun je hem even van, hoe heb je het? Heb je hem op speaker of zo? Of zet hem even op speaker en praat dan zo in de telefoon, wellicht dat helpt. Ja, hopelijk verstaan jullie me nu beter. Ja, dat klinkt al een stuk beter inderdaad. Goed, nog even een keertje. Het spel Goat Simulator, ja, dat is wel een apart spel. Ik heb het in het verleden wel gespeeld, maar jij ook toch? Ja, zeker. Zo af en toe natuurlijk
is het hartstikke leuk om zo raar spel te spelen. Ja, dat vind ik wel grappig inderdaad. Want er komt nu een nieuwe versie uit. Maar eigenlijk, ja, de naam zegt het gewoon. Je bent een Goat Simulator, dus je bent een geit en die bestuur je, toch? Ja, dat klopt. Met Pilgor de geit, die in een open wereld rondloopt. En binnen die wereld kun je de meest gekke dingen doen. Van gebouwen afspringen, mensen lastigvallen, andere geiten lastigvallen, dingen slopen. Je Dus, kunt van gebouwen afspringen. Ja, dat kan inderdaad. Ja, het is een heel apart spel waar je echt gewoon de meest gekke dingen in kunt doen. Het leuke is dat het een open wereld is, dus je bent gewoon die geit. En er zijn niet bepaald missies of zo die je moet afronden. Het zijn gewoon, ik word helemaal gek van het geluid. Er zijn gewoon missies en zo die je moet of er zijn geen missies die je moet afronden, maar het zijn gewoon open wereld. Je bent een geit en succes ermee. Wauw. Maar er zijn zoveel dingen. Totdat het wel heel interessant maakt. Cool, ja. Ik heb er wel eens van gehoord. Ik heb er ook wel iets van gezien. Maar ik had nooit kunnen voorstellen dat het dit was. Ja, inderdaad. En het is afspringen als een geit. Het is een heel interessant spel. Maar het is ook een ontzettend groot succes, toch, Tijmen? Zeker, ja. Waar speelt het nieuwe spel zich af, Goat Simulator 3? De spel speelt zich af op de sfeervolle eiland San Angora. Een gloednieuwe reusachtige sandbox playground met een oppervlakte van 1,4 miljoen vierkante geiten. En wat nieuw is aan het spel is dat je nu ook met vrienden de geit kunt uithangen. Het spel biedt namelijk opstand voor max 4 spelers, lokaal of online. Oké, dat is wel in ieder geval iets nieuws in vergelijking met de vorige Goat Simulator spellen dan. Ja. Want de multiplayer was er nog niet eerder. Maar waar zit dan de uitdaging in het spel? Want je kunt dan met die vrienden ook rond gaan lopen. Maar is er dan nog wel iets wat je kunt doen met die vrienden? Behalve alleen rondkloten, om het zo maar even te zeggen. De dingen die je in de map allemaal kunt vinden, houden je echt heel lange tijd bezig. Maar er zitten ook 7 leuke minigames in. Die je met z'n allen geiten kunt spelen. En daarmee kun je dan ook je vrienden uitdagen. Oké. Dus er zijn nog wel een paar minigames. Geen specifiek verhaallijn geen specifiek missies die je kunt afronden. Maar wel dus gewoon een leuke minigame die je kunt doen. Tijmen, ik weet niet, wat ben je allemaal aan het uitspoken, man? Wat een takherrie. Ik weet niet wat het is. Ja, ik weet het ook niet. Het spijt me. Nou goed, we breiden maar gewoon een einde aan. Wij gaan door naar We Own the Night van Alejandro hier in Lucas op RTV Maastricht. En spreken jou de volgende week weer, Tijmen, zonder geluid alsjeblieft. Ik hoop het ook. Doei. Tot volgende week. Joe. It's 3 a.m. Yeah, that's my time. And we don't sleep, cause we like to fly. So let's pretend that we don't die. Look, this ain't cheap. Do you wanna try? If you wanna turn from the finest, we can burn everything that you have learned. I know you just wanna be like us. I know you're scared because all of us were there. Just me, you just wanna be like us. We own the night. We own the night. We own the night. We own the night. See, we go left and you go right. So follow me, it'll be alright. 'Cause when we move, we can go wherever we like. But we don't dance, no, we don't dance until the night. If you wanna turn from the finest, we can burn everything that you have learned. I know you just wanna be like us. I know you're scared because all of us were there. Just me, you just wanna be like us. We own the night. We own the night. We own the night. We own the night. I know it's dark at first, just let go of your trouble. It's another level, so be careful.
Leuk als gamers nummertje wel. We Own the Night. Super lekkere plaat. Ja, leuke plaat, hè? Zeker weten. Zit in een Rocket League trouwens. Het is een Gold Tune op Rocket League. Dus ik heb hem zelf nog niet op Gold Tune. Dus eigenlijk hoor ik de plaat niet graag. Want dat betekent dat ik een tegendoelpunt heb gekregen. Maar in ieder geval, het is een leuke plaat om zo even te draaien. Goed, het is tijd om door te gaan naar nog 2 platen van jou. We hebben 2 platen van jou nog niet gehad. Out of My Mind and Care. En ik zeg gewoon dat we die back-to-back gaan doen. Je hebt al behoorlijk wat muziek uitgebracht. Wat staat er nog op de planning? Might as well ga ik je gewoon een primeur geven. Daar hou ik altijd van. Ik ben bezig met een nieuwe EP. Die heet Let My Loneliness Feed Your Heart. Oké. Die komt, als het goed is, in het eerste kwartaal van 2023 uit. Er zitten nog wat heel veel leuke dingen achter, wat er nog achteraan komen. Want het is wel eigenlijk een compleet wat anders van wat mensen van me gewend zijn. Dus niet zoiets als What It's Like, ook niet zoiets als wat er nu komen gaat. Het wordt een hele rustige, akoestische EP, zeg maar. Dus het wordt meer akoestische gitaar, minder elektrische gitaar, wat ik voor altijd gebruik. Oké. Minder elektronische beats en gewoon echt terug naar, zeg maar, waar het allemaal mee begon, met dat analoge. Gewoon echt het klassieke gitaar en, weet je, echte sound. Zeg maar. Niet wat door een computer gemaakt is, maar ja, dat zit er natuurlijk ook in, want dat is wel de stijl waar ik in zit. Maar gewoon echt een beetje een blend tussen elektronische wereld en gewoon een hele rustige, akoestische folk wereld. Oké. Nou, ik ben er heel erg benieuwd naar. En tof dat die EP dus in 2023 uit gaat komen. Bij deze ook alvast de uitnodiging voor mocht je een plek zoeken om een release dag te hebben. Ik neem aan dat dat op een vrijdag wordt. Want vrijdag is de dag voor nieuwe muziek, zeg maar. Dat gebied zit ik ideaal met mijn programma. Als je een plek zoekt om hem te promoten, om hem uit te brengen, draaien we ook die hele EP dan. Bent van harte welkom dan. Dus we houden het in de gaten. Super. En dan gaan we nu door naar welke heb ik eerst plaats dan? Out of My Mind. Dus die mag je dan weer aankondigen. Dit is Out of My Mind van Digital Volume. Je luistert naar Lucas On Air. RTV Maastricht. De ster van de stad.
you still try to reach the sky? Or will you start to fly? Or will you stay with me on this next flight? Would you hate me if I said goodbye? Or will you start to cry? Or will you beg me to stay one more night? Tell me, will you reach your arms to pull me close so I can hold you? Or will you put my back against the wall? Would you let me speak my voice too? Or would you even got that noise too? Do you even care about me at all? Love tonight, or would you hold me tight and let your tears make clear that this ain't would right? Would you even try to keep what we have alive, or would you let that fire die and let our hearts beat once again at the right time? Tell me, will you reach your arms to pull me close so I can hold you? Or will you put my back against the wall? Would you let me speak my voice too? Or would you even got that noise too? Do you even care about me at all? Care van Digital Volume sluit dit uur van Lucas Nero weer af. Sluit de uitzending van Lucas Nero weer af. Het reuzenrad op het magisch Maastricht gaf mooie visuele effecten bij de plaat. Zag er wel goed uit. Ja, je kunt het niet zien, maar ik zal het wel even laten zien later nog op de webcam. Cool. Goed, dat was hem alweer. En je zei tijdens deze plaat dat dit je favoriete plaat is om te spelen. Ja, het is voor mij het eerste nummer waar ik zang op heb. Wat ik zang op heb gebruikt. En het geeft voor mij zoveel energie om dit te spelen. Het staat ook dichtbij met het nummer, dus een en al plezier. En er zit een gitaarsolo in bij de live versie, op de studio versie niet, alleen op live. Oké. Dus voor mij is het echt heerlijk nummer om te spelen. Nou, ja. Toffe plaat om mee af te sluiten. En daarmee sluiten we deze uitzending van Lucas alweer af. Ja. Max, ontzettend leuk dat je er was. Dankjewel. Mag ik nog één ding zeggen? Ja, natuurlijk. Stem op Digital Volume voor de Limburgse Popprijs, alsjeblieft. Absoluut. Het jullie. Maar dankjewel Lucas voor deze leuke show. Echt. Ja, jij bedankt dat je er was. Je bent vaker welkom, zoals ik al gezegd heb. Dus dat is ontzettend leuk. Veel succes met alle je projecten. Veel succes met de Pop in Limburg prijs inderdaad. Voor de mensen thuis, stem op Max. En stem ook op een paar andere artiesten van Lucas en Air. Want die zijn natuurlijk ook heel hard bezig aan hun repertoire. Dus goed, tot de volgende week. Iedere vrijdagavond tussen 7 en 9 op RTV Maastricht. Lucas On Air. Fijn weekend. Doei. Vanuit de hoofdstad